Ah, goeie. Mooi we jou even wat vragen. Wat zei je? Wat hij hem een prachtig mooie fiets. Ja, nou. Ja, hartstikke mooi. We hebben heel wies mooi. Ja. En hoe kom je hem aan deze bijzondere fiets? Nou, omdat mijn man die kan het niet zo goed alleen fietsen. En dan hebben we via de WMO hebben we deze fiets. Ja, en we hebben nou ongeveer een jaar, dus dat valt prima. Ik ben alle dagen eigenlijk aan het fietsen. Maar we komen net op televisie hoor. Nou ja, wij binnen van hier, we binnen even op een struin en we dachten, hé, dit valt u zo op. Oké, ja. Nou ja, nou dat is het. En ben je hem nou onderwijs of kom je hem correct ergens waai? Ik kom bij de winkel in Mantrum, we winnen In boodschappen halen. Als je gaat de winkel in en ik boven op de denkposten. Hoe ik het op slot te zetten, zo wat. En zo kleden, dan gaan we weer rond. En we gaan voor een blokje om, nog verderom. Dat doe ik wel. En hoe noffelijk is het dat je hem op deze manier toch nog lekker fietsen kennen? Hoe mogelijk dat is. Nou, heel makkelijk. Ja. De wien om je heen, beesten, boeten, heerlijk, lekker zien. Dat geweldig. Daar genieten we allebei van. Ja. Ja, want zelfs al in een fietsen, dat water dreig voor jou? Ja. Ja. Ja, het gewoon nog wel, maar het wordt gewoon minder. Je wordt ouder nou dan. Ja, en het overzicht mooi gaan, nou, dat is net zo goed meer. Nee, volgens mij is het wel gezellig. Ja, we praten ik wel even Ja, onder zeker. over jongen. Nou? Nou, goeie! Goeie.